Milsbeek Keramiek. Milsbeek, hotspot van befaamde keramisten, in onze streek en zelfs landelijk bekend. Voor degenen die het nog niet wisten, kleikunst en Milsbeek zijn bijna inherent. Ook buiten onze grenzen klinkt hun naam. Keramiekmarkt Keramisto, druk bezocht, toont in iedere stand of kraam wat er hier of elders wordt gevrocht. Als je op de rotonde langs Stonehenge rijdt, brug tussen noeste arbeid en het spirituele, voel je de binding met de oude tijd, toen klei ook kostbare bouwstof was voor velen.